Voor Willem Verwerda is de verordening hielendal vervelend. Maar zijn boortentrailer kinderen het hier net meer fatsoenlijk op en aankomen. Hij zegt het probleem waar de nieuwe uitritten al aankomen. En hier zien bezwier aankaarten bij de gemeente, maar er is niet manier. Het probleem is dat ik een uitrit heb die van 8 meter naar 3 meter is gegaan. Waardoor ik sterk nadelig beïnvloed word voor wat betreft het in- en uitrijden van zowel met als zonder aanhanger in de auto. Argument van de gemeente zou wijzen dat alle uitritten er hetzelfde uitzien matten. En dus ook had het gaat om een grutte. Maar als we de uitrit van Verwerda en die van zijn boerman vergelijken, dan zien we toch een duidelijk verschil. De fracties van VVD en CDA begrijpen de frustratie van Verwerda. Ze hebben intussen vragen gesteld aan het college. De gemeente zegt heel stringent, regel is regel. Maar volgens mij is een regel is bedacht om problemen op te lossen of om problemen te voorkomen. Maar hier zie je duidelijk dat door die regel problemen ontstaan. Nou twijfelen wij niet aan de beleidsregel, er zal ongetwijfeld goed over nagedacht zijn. Die 3 meter zal ook wel overwogen zijn. Alleen waar we wel aan twijfelen is de mate waarin het college dus de specifieke situatie van de heer Verwerda in ogenschouw heeft genomen. De fracties wachten nog op een reactie van het college omdat het reces is. Een eindje verderop in de week had een groep buurtbewoners er klaar over de najuitritten. Maar of er nog wat verhoor zal. We hebben een reactie gekregen van de gemeente en die zegt het is standaard, het is beleid. Het beleid is in 2009 is dat aangenomen en dat wordt overal in de gemeente wordt dat handhaafd. En daar moesten wij het mee doen. Dus wij hopen dat ze daar nog eens een keer weer naar zullen. De gemeente Heerenveen wil net voor uw camera reageren. Maar zou het nog maar de buurtbewoners om tafel te gaan.